podcastvlog. In deze vlog zie ik er even een beetje anders uit dan gewoonlijk. Wij hebben vandaag namelijk een show met de Friese Dravers bij Paard en Erfgoed in Frederiksoord. En in deze vlog nemen we jullie even mee om te kijken hoe dat eraan toe gaat. Vandaag heb ik Johan mee. Met hem doe ik normaal gesproken niet zo vaak draverijen, dus ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Het is natuurlijk niet helemaal een verrassing hoe Johan het voor de eerste keer zal doen. We zijn namelijk gewend bij de vereniging dat we in het begin van het seizoen vaak 1 of 2 oefenavonden hebben, zodat alle nieuwe leden en eventueel nieuwe paarden of combinaties even kunnen trainen met elkaar. En het is ook ontzettend leuk voor de binding. Nou, inmiddels heb ik het bestuur eventjes verzameld. Loop maar eventjes mee. Nou, dit is ons bestuur van de Friese Dravers. Kunnen jullie jezelf even voorstellen? Ja, hoi, ik ben Thea en ik doe al een hele tijd mee. Een tijdje niet gedaan en inmiddels ben ik wel heel actief voor de Friese Dravers. En wat is jouw functie in het bestuur? Ik ben gewoon bestuurslid. Ik ben manager van alles. Manager van alles. Dan hebben we Jaap van der Weg uit Leeuwarden. Jaap uit Leeuwarden. En Jaap, wat is je functie bij de Friese Dravers? Gewoon lid. Bestuurslid. Bestuurslid. En dan krijgen we... Gerbauma van Ouderboom. En wat is jouw functie, Germ? Nou, van oude oprichting zit ik er al zo'n beetje in. Ilke Kruis bij eerst voorzitter. Oh nee, Ilke Dijkstra. En toen is Ilke Kruis even voorzitter geweest. En dat is die heeft dus wat begeleid. Vooral in de draven van de karren. Want daar is Ilke Kruis een man in die er alles van weet. En zo hebben we eerst 1 keer in de maand in Wolde geweest. En dat is nou jammer genoeg wat ouder rond door die wedrij vanuit Frankrijk was. Dat is daar wat georganiseerd daar in Wolde. En dat is voor u wel wat jammer en wij moeten nog wat meer van shows hebben. Hier en daar is op een braderie of op een... Eigenlijk zoals we vandaag hier zijn bij Paard en Erfgoed. Dat soort shows moeten we tegenwoordig gaan hebben. Daar hebben we een aantal shows van het jaar. En kijk, door die corona is dat een paar jaar is het niks geworden. En nu zijn we weer heel actief. We zijn weer los. We zijn weer los. En naast u staat... Pieter Puilman uit Lijenwerd. Ik ben penningmeester van de vereniging. En jullie met plezier. En we hebben een hele leuke ploeg. Hebben wij. Ja, dat is mijn werk. Ik probeer alles in banen te leiden met de financiën. Super, hartelijk dank. En daarnaast hebben we natuurlijk niet te vergeten. Niet te vergeten, Fokje dan. En ik zit al een tijdje ook weer bij het bestuur, doe het met heel veel plezier. Ik geniet altijd van de shows, meer van de shows. En net zoals vandaag bij Paard en Erfgoed. En mijn functie is secretaris en een beetje proberen wat shows binnen te halen samen met Thea. En daar beleven we gewoon inderdaad wel een hele leuke groep. Daar beleven we heel veel plezier aan. Kom maar even met de stad aan. Het is droog, jongens. Wij zijn droog. De stad staan, zie te brouwen. En binnen. Ja. Een derde met Titia. Thomas Reina tegen Berber. En we staan los en het is een goede start. Ja, dit is een goede start. Kom op. Ja. Mooi lopen die Friese paarden. We kunnen veel meer applaus gebruiken. Kom op mensen. Twee sulkies. Onder nummer 4. Simon Reina. Uit Jouren. En aan de rechterkant. Buitenkant heeft hij weer. Met Edeline van Blessem. Edeline heeft werkelijk bijna alles gewonnen. Maar ook Reina heeft met alle paarden ook enorm veel gewonnen. Duizendspieper. Noem maar op. En we gaan tegen elkaar strijden. En ze staan los. En ja, moedig staan. Ja, moedig staan. Nummer 4 op nummer 14. Kom op. Ja, aanspoor. En rijdt naar heel laatste. Ja. Binnenkom. Ja. En nog goed te rijden gaat het even naar de binnen. Ja. Ja. Het is op de rij. Dit wordt spectaculair. Ja. Wat is het ook mooi
weerblokje zo. We treffen het niet helemaal met het weer, maar tussen de boeien door lukt het toch om deze vlog even op te nemen. Kunnen jullie jezelf even voorstellen? Ja, ik ben Sietske Brouwer. Ondertussen denk ik 11 jaar lid bij de Friese Dravers. En ja, ik doe van alles met paarden. Mennen, dressuur, kan springen, buitenritjes, gewoon van alles. Van alle markten thuis. Van alle markten. Nee, thuis. Sietske. Ik ben Marlon Vraak. Ik ben denk ik 4 jaar lid van de Friese Dravers. En bij mij kan het ook niet gek genoeg. Beetje afgeleid. Hij loopt er wat tussen. En ik ben Barbara van der Meer en tegelijk met Marlon erbij gekomen. Ik denk 4 jaar. We zitten ook nog bij Dameszadelclub Fleurhop. Dus ze rijden ook nog op dameszadel en verder gewoon dressuur. Lekker veelzijdige paarden. Ja, we doen van alles. Van alles? Ja. Die Friese paarden zijn van alle markten thuis. Ja. Hé, dat opzadelen, daar zit even een praktiek achter, hè? Ja, jij noemt het zadelen, maar ik kom niet echt te zadelen aan te pas natuurlijk. Nou, Nee, laat maar even we zien. hebben Ik een ga maar prachtig kleed. Die leggen we over. Met nog een flap naar achter. Daar gaat de singel omheen. Het is hem ook opgegeten. Ja. En die singel die willen we natuurlijk verbergen. Dus die flappen we zo weer weg. Maar dit zit niet heel comfortabel. Nee. Zo lijkt het. show. Dat is de show. Blijf Nee, zitten. daarom moeten we ook zo plat mogelijk. Want dan heb je het minst last van De rug. Kijk aan. ja. Hey, en met wat voor hoofdstel rijden wij? Wat We is rijden ons met optomen? een kleppenhoofdstel en een manbit. En we hebben er witte teugels aan, witte touwteugels. Dat is een beetje de outfit. En ja, ik ben een arme boer. Ja. Jij bent een rijke boer. Met het petje op. Ik heb een pet en Jij ik hebt rij geen op geld. sokken. Geen geld meer voor Nee, schoenen. nee, het zit allemaal in mijn paard. Ja, maar jij hebt wel een heel snel paard. Ja, dus zeker. wat dat betreft, Het geld dat komt nog wel. Ja, ga ik winnen, ga ik winnen. kijk aan, kijk aan. Nou, we hopen op een goede prijzenpot vandaag. En tegen elkaar vandaag. En je hebt een vliegende staart. En de staart is goed. Kom op mensen. Kom op staan. Ja. En de hoed laat aan en de hart laat aan. En het is... Jij dus ook. Oké, Marlon heeft deze rit gewonnen. Dat blijft er toch ook mooi. Ja, het blijft een mooi gezicht. Oké, dan hebben we Berber nog tegen Wilma. En Wilma. Berber met Titia van de Wilja. En Wilma met jou. En ze zeggen start. En Berber heeft er zin in. Kom op Berber. Kom op. Ja. En deze rit is voor Berber. Ja. Ze zijn er los. Kom staan. Kom op. Ja. En Louise op lessen aan de binnenkant. Ja. Kom op. Ja. En dan de deze aan de buitenbaan. Kom op. Yay. Dat is goed. Dan kan je zien hoe de binnenbaan aan de buitenbaan. Oh, een beetje voorzichtig zijn. Oh, kom op. Ja. Natuurlijk zijn we ook altijd op zoek naar nieuwe leden. Dus als je na het kijken van deze vlog denkt, hey, dat wil ik ook. Doe dan even een mailtje of meld je even aan en dan zien we je graag tegemoet. Kom erbij.